Twente Plat is een Twents cabaretgezelschap met Twentse humor en Twentse liedjes. En waarbij vooral de Twentse humor echt centraal staat. En waarmee we nu al 46 jaar optreden. Nu is het, ligt de nadruk meer op de humor en de liedjes. En waar vroeger hadden we toch ook nog meer show-elementen in het programma. Er werd heel veel... De muziek werd eigenlijk niet zelf gespeeld. Dat kwam van een cd of van een band. En nu spelen we alle instrumenten ook zelf. Dus de muziek is live. Maar de humor die staat voorop. We hebben vanaf het begin altijd volle zalen getrokken. En na 46 jaar doen we het nog steeds. Dus het is verschrikkelijk mooi om te doen. We kunnen ongeveer 40, 45 optredens per jaar doen. Want we zijn maar twee keer... twee maanden beschikbaar met de hele groep. En dat zit altijd bommetje vol. 3-4 avonden in de week beginnen we weer te toeren straks. En dan gaat dan tot begin april en dan is het weer over tot een nieuwe programma in het najaar. Nou, het belangrijkste is natuurlijk dat wij er heel veel plezier aan hebben. He, en dat moet eigenlijk voorop staan, want als je het zelf niet leuk vindt, moet je het niet doen. Maar ja, goed, de Twentse humor is natuurlijk toch wel een stuk Twentse cultuur die dreigde verloren te gaan. En die wij nog steeds in ere houden. En wat de mensen dus ook echt heel erg waarderen, want we zitten altijd vol. Dus dat is prachtig. Ja, dat we het ook belangrijk vinden dat de Twentse taal ook gewoon blijft, want het is wel je moedertaal. En daar druk je je toch het beste in uit. En dat vind je dan ook terug in de humor. En er wordt natuurlijk ook nog steeds, vergis je niet, er wordt nog steeds heel veel dialect gesproken. Maar ook in heel veel delen van het land. En de mensen vinden het prachtig om ook een programma te zien in de eigen taal. Dat je niet naar het Nederlands hoeft te luisteren, maar gewoon in het Twents. Want in Twents kan je gewoon dingen veel beter zeggen als dat je het in het Nederlands kan doen. Ook veel leuker zeggen. En daar maken we natuurlijk dankbaar gebruik van. Wij spelen op 3 februari, dat is zaterdag 3 februari, spelen we hier in wijkcentrum De Schelf in Almelo. Dat is niet omdat we niet in het theater willen spelen, maar dat is wel omdat we al jaren niet meer welkom waren in het theaterhotel. Want weliswaar betalen wij allemaal zoals we hier zitten de subsidies voor het theaterhotel. Maar de Almeloers zelf waren daar om te komen spelen niet meer welkom. Dus dat was heel vervelend. En daarom hebben we nou ook gezegd, we gaan het anders doen. We gaan lekker in De Schelf spelen, daar kunnen we het ook mooi maken. En dan komen de mensen ook graag. En dan hoef je ook niet zo'n duur kaartje te hebben, want het theater hoeft er niks aan mee te verdienen. En dat is een win-win situatie. Dus vandaar dat we het heel fijn vinden om nu in De Schelfhorst te spelen. En we hebben de indruk dat de mensen massaal gaan komen. De kaartjes lopen hartstikke goed. En het wordt gewoon een knalavond die je eigenlijk niet zou mogen missen.